Hierbij wil ik jullie graag dit mooie stuk laten zien dat ik onlangs heb gekregen voor mijn belazeriet collectie. Een heel bijzonder stuk. Tot nu toe heb ik qua belazeriet vooral allerlei bekende voorbeelden laten zien van mineralen die nagemaakt worden of die als fake verkocht worden of onder een andere naam. En dit is toch wel een next level belazeriet of belazeriet 2.0 zoals je het wil noemen. Een high-end stuk, zoals dat onder mineralenhandelaars en high-end verzamelaars verkocht wordt. Dit is een tourmalijn die uit Malkan, Siberië zou moeten komen. Dit is, lijkt erg op het materiaal als je dit opzoekt op Mindat. De video voorafgaand aan de koop is gezien door een aantal experts en andere handelaars. En die hebben allemaal gezegd dat is een goede prijs voor dit stuk, dat kun je rustig doen. Het stuk is aanbetaald en opgestuurd. En bij aankomst in Nederland bleek helaas de doos al beschadigd. En toen werd de handelaar al wat achterdochtig en ging dat gelijk even filmen en heeft uiteindelijk gezien dat het stuk beschadigd aangekomen was en dat de bovenkant van dit tourmalijnkristal afgebroken was. Ja, en als je het in handen hebt, dan kun je eigenlijk meteen zien dat dit gaat om nep en namaak en dat dit belazeriet is. Ik zal het zo even laten zien. Ik had deze foto ook met een aantal collega-verzamelaars gedeeld. En ook een deel daarvan was op basis van de foto's onder de indruk en zou er zo van uitgaan dat dit echt was. Het is ook echt heel goed nagemaakt met alle striaties, de streping op het kristalvlak van tourmalijn zoals je dat kent. Dit witte is waarschijnlijk ook later aangebracht, maar het lijkt alsof iets van albiet of in ieder geval veldspaatachtig, al zijn er van dichtbij niet echt goede kristallen te zien. En dit onderste stuk is gewoon echt een matrix met gesteente, met kwarts en wat pirieten en dergelijke. En glimmers. Maar helaas is dit kristal dus beschadigd, is afgebroken. En dan als je het in de handen hebt en dan vooral even kijkt ook hier naar dit stuk, dan kan je eigenlijk zien dat dit breekt zoals glas of plastic breekt met een beetje schelpvormige breuk. En dat kan je hier ook heel duidelijk zien. Ja, en als je dan aan de binnenkant bekijkt, dan zie je hier van die swirls die bekend zijn ook van andere plastic mineralen of van bijvoorbeeld die glasmineralen zoals aardbeien, kwarts en dat soort onzin. Waarbij er van die slierten van gekleurde stof in het plastic of in het glas zitten om die kleur eraan te geven. Het is verder goed gedaan. Als je dit nu in handen hebt, voel je ook dat het plastic is. Hè. Een mineraal voelt over het algemeen koud aan. Ik kreeg nog een tip, prik er eens met een naald in. Is het wel echt? Prik er eens met een naald in. Hè. Dus als je kunststof hebt, dan kun je het ook zien dat het plastic is als je met een warme naald erin kan prikken. Maar even om jullie te laten zien dat dit ook op hoog niveau van hele kostbare stukken dus mineralen nagemaakt worden. Dus nogmaals, koper, wees op je hoede. Ga na, is je verkoper betrouwbaar en is het misschien te mooi om waar te zijn, dan is dat mogelijk ook zo. En wees alert op dit soort stukken en op video's en om het zomaar aan te kopen via internet. En dus ook een wijze les van ervaren verzamelaars en handelaars om goed op je hoede te zijn, zeker nu de internetverkoop alleen maar verder doorgaat. Succes! Bedankt voor het kijken naar deze video van Stapel van Stenen. Abonneer je nog even op mijn kanaal om op de hoogte te blijven van allerlei nieuwe video's. En like en deel deze video.